Het had het Aroene hier bepaald net mooi zitten voor leestersieler Roelof Bouwmeester. Hij hiet te krijgen met een blessure onder de pols en daarvoor ook nog onder de reg. Het zorgde ervoor dat hij net maximaal presteren kon. Vorig jaar stien weer. En toen ik hier trainde, hier een heel aardig niveau. En ik hier een paar wedstrijden op rij heel goed. En toen zei ik iedereen van nou dit is het begin. Dat ik nou nog één stap maatjes kan. En dat is eigenlijk nooit echt lukt. Ik ben wat trainingsweekend voortvallen toen. Inderdaad echt maar die blessures. En er is een weekend die net helemaal gong zat ik hoe. En daar baal ik eigenlijk het meest van. Netjes steende de blessures vaart Bouwmeester toch terug. Ik al weet hij dat hij de Spelen net helje zal. Hij bloedt er van in en dat valt te prijzig in. Succes hè! Lekker varen jong! Ik heb wel een soort respect voor Roelof dat er ondanks al zijn blessures toch trots zet om de competitie uit te maken. Hij heeft natuurlijk heel makkelijk voor school kent door te zeggen van ik ben geblesseerd en ik doe het net mooi. Nee, naar een specialist gaan, ben naar een specialist gaan, brezen om je te leren en tot de competitie gaan. Nou, daar heb ik een heel soort respect voor. En dat je dan net helly, ja dat is jammer. Je had er van jezelf alles niet in. Bouwmeester sluit de Delta Lloyd Regatta aan als derde en dat is prima. Maar het is zoer dat het uiteindelijke doel net helle is. Want Rutger van Scharenburg gaat naar Londen en Bouwmeester net. Ja, daar ben ik gewoon de laatste 4 jaar mee bezig geweest. Dus wat dat betreft is het wel wrang dat je het dan net helje. Aan de andere kant helje er ook weer een soort uit van dat hele waarde. Wat is belangrijk. Je leert gewoon goede keuzes maken voor jezelf enzovoort. Maar daar geef je nog geen ruk voor natuurlijk. Zo is het. De familie Bouwmeester is maar Marit van zelfs Wolfertjentwurg in Londen. Nou Roelof hem net kwalificeren had, zal hij zijn zus waarschijnlijk bijstaan in haar jacht op goud. Als zij me een hulp broeken kan, dan zal ik haar zeker helpen. En dat zei graag wel dat ik daarheen kom en iets van de dwang kan, dat ik doe. En dat ze zei van nou blijf maar thuis, want ik ga jullie even net, dan blijf ik thuis. Dus wat dat betreft is Marit haar call. Zou dat wijze kennen, dat Marit zei van blijf alsjeblieft thuis? Nou, ik kan me net voorstellen, maar het zou wel een rare grap is dat ze toch goed komt van nou. En dan Pieter-Jan Postma, die uitkomt in de Fin-klasse. Hij loopt goed op schema voor de Spelen, al binnen er twijfels over de boord. Hij krijgt een nije, maar de resultaten daarmee binnen nog net optimaal. De nieuwe boot die is een beetje stijver tussen de mast en het zwaard. En wat vlakker achterin, maar hij ging niet meteen harder. Dus dat is even wennen? Dat is even wennen. We hebben gezegd, we doen 10 dagen testen we de nieuwe boot. Als het hem wel is, dan is het hem wel. En anders vaar ik in de boot van december, waar ik ook in Perth had gevaren. Postma eindigt als vierde in Medemblik, maar hij broekt de wedstrijd dus ook om te wennen om het nije materiaal. Daarover zijn dus wat twijfels, maar om hemzelf twijfelt Postma net. Ik heb er vertrouwen in. Ik behoor tot de top. Wil zeggen, rivaal Ben Ainslie, dat is eigenlijk nog wel, die staat wel torenhoog. Dus reëel vind ik het niet om hem te verslaan, maar er kunnen heel veel gekke dingen gebeuren. Wij gaan ervoor en we zien het.